Dinsdagavond 17 mei was de eerste zogenaamde vriendenavond in Schouwburg Agnietenhof in Tiel. De vrienden werden ontvangen met een hapje en een drankje. Er was een speciaal programma met cabaret, muziek en men gaf tips over de voorstellingen in het nieuwe seizoen. En ik heb vorig seizoen hier in dit theater een talkshow gepresenteerd samen met Jan Beuving. En het heette De Stand van Zaken. En het ging over hoe staat het er nou voor in Tiel. En laat ik je eerlijk bij zeggen, voor die tijd had ik niet echt een associatie bij Tiel. Het enige waar ik aan dacht, hè, als je Tiel zei, is niet Flipjes, het BKR. Daar moest ik heel erg aan denken. Dus een hele negatieve associatie. Maar wij deden de research voor dat programma en we gingen een beetje door de stad heen. En dan blijkt dat de Tielenaren, die zijn van nature niet zo trots op de plek waar ze wonen. Maar er is wel heel veel hier om trots op te zijn. En dat viel ons echt op. En dat bleek die avond ook. En een van de dingen waar jullie volgens mij trots over op mogen zijn, is dat in een relatief kleine stad er zo'n prachtige schouwburg staat. Met twee mooie zalen en ook nog eens een keer een bomvol programma. 170 voorstellingen, 170 keer staan hier het komend seizoen artiesten in deze zaal en onze mooie kleine zaal. Waar ik mee wil beginnen is, nadat ik gezegd heb, fijn dat u er allemaal bent, fijn dat u allemaal vriend bent geworden. We hebben op dit moment, vanmiddag hadden we 740 mensen die zich als vriend hadden aangemeld. Daar zijn we heel blij mee. En we denken dat het echt nog zeker zal groeien. Morgenochtend om 10 uur start de kaartverkoop voor vrienden, zoals u ongetwijfeld zult weten. En een week later start de kaartverkoop voor alle andere mensen. Ik vertrouw u helemaal dat u de brochure al waarschijnlijk helemaal goed gezien hebt. Maar ik wil, voordat ik een paar highlights uit het programma noem, even kort waarom we zo blij zijn met vrienden en waarom we daarvoor gekozen hebben. Want velen van u zullen weten dat we al jarenlang een abonnementensysteem hadden. En dat behelste dat je altijd 4 voorstellingen of meer moest bestellen en dan was je abonnementhouder. En wij vonden dat eigenlijk niet meer zo van deze tijd. En die verplichting die eraan vast zat van, ja, je moest minimaal 4 voorstellingen bestellen, daar wilden wij eigenlijk vanaf. En we kregen ook steeds meer te horen van het publiek dat ze dat niet zo fijn vonden. Die verplichting hebben we dus uitgehaald. En het zegt ook iets over wat Patrick net ook al zei. Het is echt, ik ben op een aantal plekken in Nederland heb ik gewerkt. Het is echt bijzonder dat in een stad als Tiel in de Betuwe zo'n mooi groot theater staat. Dat is niet mijn verdienste, dat is ook niet uw verdienste of uw of uw. Maar dat doen we allemaal met elkaar. En dat draagvlak voor zo'n theater maken we ook met elkaar. En bij dat besef vonden we eigenlijk vrienden veel beter passen dan abonnementhouder. Met de verplichting die daarbij hoort. U betaalt geen reserverings- en administratiekosten meer. Dat heeft u ongetwijfeld ook gelezen. Dus de prijs die in de brochure of op onze site staat, is een all-in prijs, inclusief drankje, inclusief garderobe, inclusief alles. Er komt niks meer bij. Helderheid en transparantie. Zo willen wij graag met iedereen en zeker met onze vrienden omgaan. U kunt vanaf komstig ook in de kleine zaal zelf uw stoel uitkiezen. Dat komt ook al in de grote zaal. Heel belangrijk, als vriend heeft u het hele jaar door vriendenkorting. Dus op alle voorstellingen en op de films heeft u een korting van 2 euro per kaartje. En dat geldt niet alleen voor uzelf, maar ook voor nog 3 anderen. Dus 4 voor 4 personen maximaal. Dus neem vooral uw eigen vrienden ook weer mee. En we hebben tot 1 juli de vroegboekkorting voor iedereen. Een vriend van de Agnietenhof bent u al voor €27,50 per seizoen. Meer geven kan ook. U kunt ook vriend worden voor €50 of €100 per seizoen. Met uw bijdrage maakt u het mogelijk dat de Agnietenhof bijvoorbeeld schoolvoorstellingen, bijzondere projecten, inleidingen en workshops kan blijven organiseren. Zo was er onder andere ook een optreden van de Elstars uit Tiel die reclame maakte voor hun nieuwe musical Foxtrot, dat in november op de planken staat van de Tielse Schouwburg.